in een binnenland zeg maar opgelicht in de tent. Peter R. de Vries heeft hier zijn medewerking aan verleend. Ga u verbazen en let heel goed op. Opgelicht. Ja, ja. Nou, we worden hier in Nederland ook genoeg opgelicht. Ach, in het wonder valt het wel een beetje mee. Maar, denk erom, er lopen hier een paar rond in de tent. Die kunnen zakken rollen als de beste. Dus hou je portemonnee en je tas in de gaten. Want ben je het gevoel kwijt aan het eind van de avond, is het je eigen schuld. Hoef je niet bij ons aan te komen, dan ga je maar naar Peter R. de Vries. Die lost het dan wel voor jullie op. We hebben nu een act. We laten jullie zien hoe gemakkelijk je gerond kan worden. Zakkenrollen dus. We hebben een jonge artiest. Alex. En de twee zakkenrollers. Oké. We gaan nu eerst de opvallende versie. Oké, Alad, ga je gang. Ja, oké, ik ben de portemonnee. Dat is een opvallende versie. Dat gebeurt niet zo vaak. Nu gaan we de onopvallende versie doen. Oké, Alad, ga je gang. Let op, mensen. Ja. En, niks van gewend. En zo gaat het dan met jullie op. Je merkt er echt niks van. Goed. Nu laten we langzaam zien hoe makkelijk je gerold kan worden. Ga je gang. Halt. Stop. Kijk. Hij heeft de portemonnee alweer. Loop maar langzaam weer terug. Oké. Stop maar. Nou laten we jullie in een langzame versie, in slow motion, we draaien de film dus heel langzaam. Dan laten we zien hoe het in werkelijkheid gebeurt. Zo gebeurt het, maar je merkt het niet eens zo vlug, want het gaat zo snel. Dus vandaar de slow motion. Oké, Alex. Langzaam, slow motion. Heel langzaam. Goed zo. Ja. Zo word je dus opgelicht. En ik zou zeggen, geef Alex een tafel. Thank you.